Evangelio di Gesù Cristo secondo San Matteo. Den e tempo aia e sabionan di oriente a Ishita. E iu Jesus iha dunei home nahe. Ora e sabionan acabati bai. Un angel di Signor apparese den sogno. Na Jose i abise. Lanta arriba. Cohe e iu cu su mama. Hui bai kunam Egipto. Queda aya te ora ni bisabu. Pasobra Herodes. Tin idea. Dilaka busca e iu pakaba kunei. E ora e Jose e lanta. Cohe e iu cu su mama i a viaja pa Egipto kunam. Nan akeda ayate dia Herodes amuri. E kosnan aki a sode pa asina. E palabranam cu Signor avisa fiadi. E profeta queda cumpli. For die Egipto ni a llama miu. Después di morto di Herodes. Un angel di Signor aparece. Den soñó na Jose. Ohe e iu ku su mama. Bai Israel bek ku nam. Es nam kutabata busca modi mate ta morto. Jose e lanta cohe e iu ku su mama i a bai Israel bek. Ma ora el e tendu ku arcalao abira rei. Te di hunde a na lugar di su tata Herodes. El a hanya niedu di bai e inam. Después di a hanya instrucción den sonio. El a viaja pa región di Galilea caminda. El a vai viva den un ciudad llama Nazaret. Asina e palabra non die profeta non. Aquedu cumpli esta. Lo llamé Nazareno. Palabra di Señor. Lieve mensen, op de eerste zondag na Kerstmis gaat de aandacht van ons naar de heilige familie. Maar anders dan met kerst klinkt het evangelie vandaag alles behalve idyllisch. Geen rustig stalletje, geen engelen, maar angst, dreiging en vlucht. De heilige familie is dus een familie op de vlucht. En dat alleen al maakt dit evangelie zo actueel vandaag. Jozef krijgt in een droom de opdracht: sta op, neem het kind en zijn moeder en vlucht naar Egypte. Hij staat op, midden in de nacht, en hij vertrekt. Zonder discussie, zonder garanties. Jozef is een man van weinig woorden, maar van gehoorzaamheid en verantwoordelijkheid. Hij beschermt wie hem is toevertrouwd. Ook al weet hij niet hoe het verder gaat lopen.
En zo leert de heilige familie ieder van ons dat heiligheid niet bestaat uit een probleemloos leven, maar uit trouw in moeilijke omstandigheden. Ook vandaag kennen vele gezinnen onveiligheid door oorlog, armoede, ziekte, familiaire spanningen en nog zoveel meer. Velen zijn letterlijk of figuurlijk op de vlucht voor prestatiedruk, voor verwachting die te zwaar zijn. En misschien vragen we ons wel eens af, waar blijft die God dan in al die moeilijke omstandigheden? Maar het evangelie van vandaag leert ons allen dat hij niet afwezig is in die kwetsbaarheid. Integendeel, hij zendt zijn engel om Jozef de weg te wijzen naar de redding. Misschien vragen we af, waar staat Maria vandaag in het verhaal? Is afwezig. Nee, dat is ze niet. Maar ze doet precies wat ze deed toen de engel haar de boodschap bracht dat zij de moeder van Gods zoon zou worden. Ze aanvaardt en ze gaat mee. En heel zeker doet ze wat ze altijd doet. Ze bewaart het in haar hart, wat ze niet begrijpt, en ze blijft trouw. En dat is vandaag voor vele ouders ook herkenbaar. Ze kunnen niet alles voorzien, controleren of begrijpen, zodat er maar één weg overblijft. En dat is liefhebben, luisteren en in gesprek blijven en loslaten. Zoals Jozef en Maria doen, liefhebben en aanvaarden wat ze niet begrijpen. Van Jezus leren wij dat zijn leven begint als een vluchteling. En dat stelt ons de vraag of wij hem herkennen in al die gezinnen die aankloppen aan onze grenzen. Mensen die hun thuis en huis verloren hebben. Die geen weg meer weten en die ook geen toekomst meer zien. Voelen wij vandaag mededogen en gastvrijheid als dat van ons wordt gevraagd? En dat brengt ons vandaag weer terug naar het verhaal van vandaag. Jezus begint zijn leven niet alleen als een vluchteling, maar ook als een zwak en volledig afhankelijk kerstkind. God openbaart zich in zijn persoon, dus niet in een almachtige heerser, maar als een kind dat bescherming nodig heeft. En dat botst volledig met de wereld waarin we leven. Want dat is een wereld waar je moet streven naar macht en succes. Een wereld waar je moet opkomen voor jezelf. En waar je alles en iedereen onder controle moet hebben. En nu leert dat kwetsbare kind ons dat de echte kracht niet ligt in macht en succes, maar de kracht ligt in relatie, in trouw, in liefde voor elkaar. En zo komen we weer terug bij de eerste lezing van Jezus Sirach. Die spreekt over eerbied voor ouders en over zorg dragen voor elkaar. Dat kan misschien vandaag wat moeilijk klinken. Want niet elk gezin is een veilige plek. En het is ook niet altijd vergelijkbaar met de heilige familie. Want dat is een gezin van man, vrouw en een kind. Maar vandaag de dag zijn er heel veel vormen van gezinnen. Eenoudergezinnen, man-man gezinnen, vrouw-vrouw-gezinnen, gebroken gezinnen, maar ook nieuw samengestelde gezinnen. En zo zien we dat gezin niet noodzakelijk onder één vorm bestaat. Maar het gezin heeft een roeping, een weg van inzet, van groei en aanvaarding, maar soms ook van genezing.
ons allen aan om in ons gezin meer aandacht te hebben voor elkaar. Om open te staan voor elkaar. Om elkaar te aanvaarden en te vergeven als dat nodig is. We mogen ons daarbij spiegelen aan de Jozef. Hij verliest de moed niet. Hij neemt zijn verantwoordelijkheid op zich. Ook al als hij het niet begrijpt. Maar we mogen ook ons spiegelen aan Maria. Aan haar trouw en haar vertrouwen in alle omstandigheden van het leven. En zo herinnert de heilige familie ons eraan dat God woont waar mensen trouw blijven aan elkaar. Waar liefde stand houdt in onzekerheid. Waar men samen op weg blijft gaan. Hoe mooi zou het zijn als onze gezinnen in al hun verscheidenheid plaatsen zijn waar het leven beschermd wordt. Waar ruimte is voor kwetsbaarheid en waar God kan wonen. Amen. Profession di fe. Mi tacere. Dios Tata Todopoderoso, Creador del cielo y tierra, y de Jesucristo, su único y uno Señor, puta concebir Espíritu Santo, a nacer na María Virgen, pa padecer por su Poncio Pilato, nan a crucifique el amor y nan adere, que la baja guerrero y morto, tres días la resucita, que la suben al cielo, y casi la Madre de Dios Tata Todopoderoso, lleno vivo, ultra vivo y morto, mitad quiere el Espíritu Santo, Iglesia Santo y Católico, comunión y santo, perdón de pecar, resurrección de carne y vida eterna. Amén. Willen we ons voorbeden. Bendice a iglesia, a família, curpa místico de boio de bem. O Senhor, bendice a tua família rond o mundo, tanto cristiano como não cristiano, e ajuda a maior de nang tarea, distia nang yunang valor nang moral e humano. O Senhor, toca coração de nós jovenang, lusa nang sinti pa nang sigicana de rumbo bom, sempre obedecido na nang maior nang. O Senhor, pa membro nang dia paróquia aqui e nang sacerdote, nang devoção na Santa Família por ajuda nang sigue nang missão sociedade. O Senhor, também nos deseja turcos bom e para crescimento espiritual para Trevion Everts, que a receber sua promessa Santa Comunhão. O Senhor, Corda também, Senhor Deus, se tu estás com a cumpleaños e luna aqui, Sajei na Wanapa, Indy Beumer e Emilu Peters. O Senhor, não olvida, Senhor Deus, se nos enfermos, Anthony Weber e Sharday Peters. E também nos resta especialmente para turnos de fundo, Stanley Van Eyma, Ilona Weber, Juan Tomás Maduro, Joseph Rederstad, que faleceu 25 de dezembro último, Dorothea e Joseph Rederstad. O Senhor, Bidden we voor de zieken in onze familie- en vriendenkring. Voor de zieken uit onze geloofsgemeenschappen. Voor de mantelzorgers en al de zorgwerkse kracht naar kruis mogen ontvangen. Voor een bijzondere intentie. Uit dankbaarheid. En voor de vrede en gerechtigheid in de wereld.
samenvatten met wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van zijn dood. Amen. Tot zover de liturgie van het woord. We gaan verder de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal een collecte worden gehouden. En het altaar zal worden klaargemaakt. En het koor zingt een lied. Bid, broers en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door Gods de almachtige Vader. Mogen dit offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en Christus, de heilige kerk. Heer, wij bieden u dit offer van verzoening aan en vragen u ootmoedig op de voorspraak van de maagd en moeder Gods Maria en van de heilige Jozef, laat elk gezin leven in uw liefde en geef allen uw vrede door Christus onze Heer. Amen. Het vervolg vindt u op bladzijde 9. De Heer zij met u. En met uw geest. Verheft uw hart. We zijn met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. En zij dank aan wat u waard. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid,
om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel te leven genomen. En aan hen die verloren waren, hebt gij langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht, door Christus onze Heer, door wie de engelen, die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in het koor, en wij smeken u, dat ook onze hulde wordt gehoord, als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw Heilige Geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Parabéns, conosco compartilhe e nos bebe porque Cáliz nos proclama morto de Senhor, te ore. Zijn dood en verrijzenis indachtig, God, bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u, omdat u ons waardig keurt, om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus, en wij smeken u, dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk, met Leo onze paus en Gerardus onze bisschop, en alle die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen draagt u op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus,
met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen, die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden, het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Fa medio digie, juntur cune eden je, nabo Dios data todopoderoso, den unidad di Spiritu Santo, tu honor y gloria, ventur siglo di suglonam. Uniden e mesun spiritu, nos por reza cu confianza e oracion cu nos a recibi di nos divino Salvador. Nos verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want Heer Jezus Christus, ik heb uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons eenheid die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede en de vreugde des Heren zij altijd met u. Met u mee. En geef elkaar een teken van die vrede.
kuta convida na cena di Señor, ata el amshi di Dios, kuta kita pica di mundu. Señor,
bladzijde 15. Eeuwige God, in heel de schepping klinkt uw woord voor ieder mens die maar horen wil. Jezus spoort ons aan de weg te blijven gaan die leven geeft en vrede brengt. En wij bidden u. Mogen zijn boodschap ons doen groeien in verbondenheid om te leven naar zijn voorbeeld. En hen die ons zijn voorgegaan, dit vragen we u voor vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Romana nos postintorato. Ave nostra celebra misa di Santa Famiglia. Per motivo ave mi che invita famiglia Peters Binilanti. Sì. Aha. Lucia, Jonah, Emilou en Sharday. Ja, dat kost bij 10 ora wanneer abot de plan ja Lucia. Timbia nos de bolte kost un tiki. Sì. Romanang pami awita un dia mas special pa motivo ku fori 2009 na março 2009 que nós começar com nos missa na missa na Brucovo Soer fori na março 2009 chona tava ta ajuda nós cooperar com traço bolo nang tra ajuda nós te dia já te dia ainda su culpa ti ora nota duna masha toch ti ora mi ta tiene di luce chona tra un bolo mas pa misa chora da mama di luce o luce também te ajuda luce começar a prometer em werkgroep speel luce dentro da comissão luce também te ajuda com nos misa aqui na Tilburg luce su duas princesas na aqui na Pará Sharday com Emilou Sharday maneira você mira acaba com seu pai vestir sempre claro para ajuda para servir então Emilou também é que te custa atrás de cortina pero flyer dango bastante mira da sala de Facebook social media cultura esse flyer nos misa da danki na Emilou então a família aqui está traando para e cooperar com nos misa vendo um forte aplauso. Sí, graag gedaan. Je verdient het. Moment is de. Anto, nos doen na nos na ora na vida, hè? Amen. Dus hij is. Dus ons nieuwaardigheidje van ons nang. Kiban. Er staat in deze show. Si Faisa, dirigina, dirigina. Pan. Nang kada unta yang rosa pa é amor com nos timpanang e também ti mancha com algum requisito com nos espera que você lo assim bo uso de nang forte aplauso. Chona, Lucia, Emilou, Sharday, Dios bendicionamos nang. Dios queda cuidamos nang. Dios queda protegamos nang. De bonita família como Santa passa batuta over. Cada uma na maneira. Sabe que Deus estima os nang e nós também. Força de Deus, decide com hopi almas, com hopi amor. Danke.
celebración. Ahorita para nos último celebración de año 2025. De año aquí. Nos a celebrar con otro. Nos a hari con otro. Nos a compartir con otro. Y nos a llorar con otro. Otro año que Dios que este año 2026. Nos que sigue celebrar hari, compartir y llorar con vos. Nos sigue hacer celebración aquí na Petrus en Paulus Kerk y nos espera que vos nan. Lo sigue bien tu luna. PC nos promesa de año 2026 lo ta dia 25 de januari ahora que Dios que pa 3 horas de la tarde aquí na Petrus en Paulus Kerk. Nos espera que vos nan lo viene junto a trove para nos seguir llama Señor Danki. Na final de misa aquí nos celebración de ave nos mesa de boca dushi. Nos lo ting ave manera custa costumbre tur dezember nos ting algo de pasta boca, algo de bebé y algo para nos celebrar junto con vos e fin de año aquí. Pensei nos que invita vos para después de misa aquí rato passa bem a sala de encontro prometo que você vai casa. Comissão de Breda também quer invitar você na seguinte celebração de 2026. Na primeira celebração de 2026, lota dia 1 de fevereiro agora, para 3 horas da tarde, na Michael Kerk, na Breda. Trevion, nos queimamos para bem. Para bem que vou receber a promessa Santa Comunhão ave. Deus te bendicionado. Dank na Pastor Lemmens. Pastor, we zijn erg blij met u. Wij waarderen u zeer. En wij hopen dat u volgend jaar weer bij ons bent. Natuurlijk. En we hebben een klein cadeautje voor u. Dank u wel. Un dank aan ons acolyt na Miro y Omari. Dank na nos servidor na misa. Dank na nos lector nang ina tour ko ayuda ha sa misa ki possible. Y nos no por olvidar iba nos cor United Voices of Joy. Ku epista mes ela vai bom. Ela vai. Tem outro ainda Deus que. Danke na vos nang e me espera que vos santo no passa feliz fim de ano e que Deus possa seguir bendicionar vos nang de ano 2026. Tem outro ano que Deus que. Ja, zegen. Ja, Trevion, misschien maar de land, voor mij binnen land, we gaan receber een speciaal bendición com a bendita. E toeristen não que celebra algo, ou que receber bendición para passar adiante. We zullen het lang zal ze leven zingen voor onze communicant met zijn vader en moeder en zus.
Santo, Bahari Barboso, Ikeda So Semper Kuboso.